Krijg ik zo'n mooie ring? Ja, I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Een hele goede middag, lieve patatjes. Welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Sergio, dit is Jesse Silver. En wij zijn op pad, want wij gaan vandaag visitekaartjes ophalen. En daarna gaan we ook nog eventjes langs René, want ik heb last van mijn oren. En die zitten een beetje dicht. En ik moet ook nog kerstinkopen doen vandaag. En dan niet kerstinkopen qua cadeautjes, maar boodschappen. Want de familie die komt eten op kerstavond. En ja, daar ga ik dus lekker voor koken. Dus we gaan op pad. Zo, kijk schat. Oh. Hey. Momentje, even Nick en Simon wat zachter zetten. La la la. Ja, het gaat wel wat sneller gaan vandaag, want ik zou jullie meenemen. Alleen ja, met Jessie en zo. Het is even iets moeilijker dan ik dacht. Dus ik heb het wel allemaal gehaald. Ik heb het alleen niet laten zien. We hebben heel veel brood. En de koelkast zit weer lekker vol. En ik heb een lekker soepje gemaakt. Die gaan er zo meteen bij. Het is allemaal lekker chaotisch vandaag, Poepie. Ja, vrouw, ja. Is het helemaal chaotisch. Ja, ik was helemaal, helemaal van mijn leg gewoon. Maar ja, goed. Dus ik was bij, bij de Action heb ik deze gehaald. Wel grappig. Fotoalbum. Nee. Voor de winnaar van de kerstquiz. En de Bulldog. Ja, die is leuk, man. Die is leuk, hè? Grappig. Helemaal leuk. Helemaal lachen. Zie kaartjes. Oeh, give me. Now it's official. Ja, ik vind ze er wel. Zien er wel chic uit. Nee. Helemaal cool. Toppie boppie. Hi Poepie. Hi Poepie. Zijn we weer. We zijn onderweg naar de kerstmarkt op de Lange Voorhout. Lange Voorhout. In Den Haag centrum. Lange Voorhout. Lijn is erbij. Oma is erbij. Meneer is erbij. Ja, vorig jaar zijn we er ook geweest. En toen was het ook gezellig. Toen was ik nog hoogzwanger. Toen was je hoogzwanger, hè? Met je dikke buik. Ja. Ja, dus moeten we nog iets speciaals hebben? Of, Weet niet, jij wil vast naar die trui kijken. Nou ja, ik heb er wel over nagedacht inderdaad. Oké. Okay. Alles open, dus met Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, hello, nieuwe dag. Dag voor kerstavond. En de keuken is een beetje een puinhoop, maar dat hoort wanneer je gaat koken voor een groep. En Jessie komt er ook lekker aan gekropen. Nee. Hij luistert eindelijk hoor, die GoPro. Wat ben je aan het maken, poepje? Nou, eerst zijn de zongerookte tomaatjes. Toch maar even eruit. In de oven. Ja, omdat ik hem nodig had voor de porchetta die ik aan het maken ben. Voor de porchetta. Porchetta. Mm-hmm. En die moet heel eventjes op 225 graden, kwartiertje. En dan, als die na een kwartiertje, dan zet ik hem weer lager, dan kan die erbij. Die kunnen dan nog een paar uur in. Dan ga ik de dingen maken, de meringue, die witte schuimpjes, en die kunnen er ook heel de nacht nog in de oven. Jammer, jammer, jammer. En ik heb hier een heel lekker klassiek gerechtje. Mmm,
Stoofpeertjes. Stoofpeertjes. En daar gaat bij lekker een scheut prosecco. Ja, daar gaat bij prosecco. Gewoon zo. Daar gaat bij kaneel. Gewoon zo lekker bij. Helemaal mooi. Daar gaat nog bij een lepel sugar. Maar vooruit, dat zijn twee lepels sugar. En dan brengen we het langzaam aan de kook. De grootste die we hebben. Dan hoop ik dat die blijft staan. Ja. Gaat langzaam aan de kook en dan 45 minuutjes op laten staan. Maar ik doe ze nu iets korter omdat we ze morgen natuurlijk gaan eten. Dus en dan morgen smelt ik de chocolade. En dan hebben we een heerlijk toetje. Yummy! See you. See you. Het is een beetje donker, denk ik, maar we zijn in bed gaan liggen. Want morgen is een lange dag en vandaag was een lange dag en we zijn een beetje gaar. Volgens mij zie je echt helemaal niks. Dus we houden het lekker kort. Ja. Wat rusten. Ga lekker slapen. Wat rusten. Good night. Ja, hele goede morgen allemaal. We hebben een lekkere nacht gehad. Jesse heeft lekker doorgeslapen en ik ben weer vroeg begonnen. En de hapjes en de rest van het diner. Ik heb courgettes en de champignons gevuld. En die gaan nou de oven in. En daarna hoef ik alleen nog maar het vlees te doen en het dessert. En dan zijn we bijna klaar. En dan kunnen we misschien nog eventjes sporten, honden uitlaten, dweilen. Ik kon lichtjes aanzetten, moeten bepaalde kaarsen, dan moet ik een tafel dekken en alles uitpakken. En, ja, dus. Hi baby. Hi baby. Hoe is het? Goed. Hard gewerkt. Yes. Maar het is tijd voor kerstavond. Ja, Christmas ook heel hard Eve. Gewerkt. Ik heb weinig stilgezeten inderdaad. Het is echt weer zo'n gezellige avond dat als iedereen weg is, in één keer zo... Ja. In één keer instort. Maar ik heb er heel veel zin in. Ik vind het altijd heel gezellig. Ja, toch een beetje het Italiaanse. En vroeger deed ik het ook heel veel. En dus ik vind het fijn dat wij dat nu samen ook weer kunnen doen. Ja. En de familie komt zo meteen. Maar ik dacht, misschien is het wel leuk voor jou om jouw cadeautje vast uit te pakken. Ja. Ja. Oké. Okay. Zeg ik geen nee tegen. Nee toch? Nee. Oké, okay, ga ik hem even pakken. Oké. Ga ik pakken. Pak ik jouw cadeautje wel vast? Ja. Mooi. Mooi. Dankjewel. Alsjeblieft. Mijn eerste? Ja, doe maar. Okay. Een beetje meer licht maken. Volgens mij hebben de honden iets geprobeerd. Zijn die passen, poepie? Dat mag ik hopen van wel. Diamonds. Are forever. Ik was dat weer. Schattig, poepie. Was het nou de linker? Ja, ik weet het niet. Ja, wij zijn 2 jaar verloofd. Alleen de verlovingsringen die ik had gekocht, die passen niet meer. En er moet brood uit de oven. Maar en er waren steentjes uitgevallen. Dus, En hij was eigenlijk al een beetje te klein, hè? Ja, hij was vrij krap inderdaad. Dus echt, ik vond het tijd voor een nieuwe verlovingsring. Dus wil je nog steeds met me trouwen? Ja.
heel mooi. Ja, nou komt mijn Waarom is dat zo grappig? Oh, leuk. Wie poepie. En ik mag de tanden poetsen. Ja, het verschil moet zijn natuurlijk. Oh. Maar je riep er al zo lang om. Al 15 jaar. En die dingen zijn ook best wel duur. Dus dan denk je toch van... volgende keer. Weet je wil eigenlijk gewoon niet zoveel geld uitgeven aan een tandenborstel. Maar goed, zoals ik al zei, het is niet het enige... Oh, hij kan ook op Bluetooth. Ik zweer, ik kan niet... wachten tot het tijd is om naar bed te gaan en mijn tanden te moeten poetsen. Maar zoals ik al zei, het is niet het enige cadeautje. Maar ja, ik hoop wel überhaupt dat die andere nog binnen gaat komen. Want ik heb er een mailtje naar gestuurd. Het zou ongeveer 20 dagen duren. Dus het zou of net voor of na zijn. Maar ik heb een mailtje gestuurd. Of ze een inschatting konden maken. Maar ik heb gewoon helemaal nul reactie. Dus ben je opgelicht? Het zou kunnen. Oké, okay. Buitenland. Ja. Ja, dat is een risicootje. Ja, dat is even afwachten dan. Ja. Dus als het er niet komt, dan ga ik maar een plaatje laten zien. Dankjewel, schatje. Jij bedankt, papie. Nou, we gaan snel even verder met de rest. Want voordat de visite komt. Doesn't matter if the snow is falling. All the windows in the rain is pouring. Christmas in my heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand you let me, doesn't matter, it is Christmas in my heart, and I can promise Santa's coming to visit, no he wouldn't miss this. In Christmas times, oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. Was leuk. Dat was heel erg leuk. Gezellig. Ja. En de quiz was echt een toppetje. Ja, was leuk. Ja, toch? Mensen vonden het leuk om te doen. En ja. We hadden een top 5 en hebben we grappige cadeautjes weggegeven. Nou, grappig. We waren gewoon leuk. We waren gewoon leuk. Ik had die bulldog... Ja. Oh, ze is de bulldog vergeten.
Oh, is ze nog eens vergeten? Oh, Jennifer. Ze gewoon de cadeautjes vergeten. Ja, dan nemen we die mee en dan brengen we die naar haar toe. Moet even appen. Als je ze niet wil, als je ze niet leuk vindt, dan kun je dat gewoon zeggen. Ja, was lekker. Je had het super lekker gekookt, Poppie. Ja, alleen de moes was niet helemaal moes. Nou hè, maar de moes was wel heel lekker en daar gaat het om. Ja. Dus. Ik merkte ook dat hij niet heel koud was. Dus alsof, want hij heeft toch wel heel lang in de koelkast staan. Alsof de koelkast niet helemaal goed... Hadden we niet misschien... Ja, maar er stond ook heel veel in de koelkast. Dus misschien is dat het ook. En Jesse Silver heeft koorts. Ja, ik kreeg ineens gewoon koorts. 39,3. Dat is wel... Dat was maar goed, was super gaaf en echt een super leuk autootje gekregen. Leuk hè, lichtjes. Super leuk autootje gekregen, Fiat 500. Heel erg leuk inderdaad. En wij hebben een loopkarretje gegeven, maar die moet blijkbaar nog in elkaar. Dus dat gaat Serge morgen doen. Oh. Ik denk dat Sergio morgen heel weinig gaat doen. Nee, Sergio gaat dat morgen doen. Want als ik dat ga doen, dan komt dat ding niet in elkaar, zeg maar. Ja. Denk ik. Ik kan dat proberen. Ja, ik had mijn tandenborstel op moeten laden. Dan had ik hem misschien ook kunnen gebruiken. Poepie, laat hem nog even op. Nee, dat gaat Poepie, laat hem nog even op, gewoon. Gaat hem nou niet worden. Ja, we gaan denk ik lekker afsluiten deze kerstdag, want morgen doen we niks. Dat vind ik een heel goed idee. De tweede kerstdag moet jij werken, dat is ook niet leuk. Nee, sowieso niet leuk. Laat even weten hoe jij je kerstdagen hebt gevierd. Dat vind ik wel heel leuk om te weten. Heb jij allemaal met kerst gedaan? Heb jij allemaal gedaan? Dat vind ik leuk om te weten. En misschien heb je ook wat gekregen. Heb iets gekregen. Dat is ook leuk om te weten. Heb ik gekregen dan? Ja, glinstert mooi. Nou, we gaan lekker afsluiten. Wij wensen jullie hele fijne feestdagen nog. Of laten we het zo zeggen, we hopen dat jullie hele fijne feestdagen hebben gehad. Want waarschijnlijk gaan we deze daarna online zetten. Maar vond je dit een toffe vlog? Doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Aan het belletje te drukken natuurlijk. Aan het belletje te drukken. Aan het belletje te drukken. Even aan het belletje te drukken. En te drukken op een belletje. En dan zien we jou heel graag bij de volgende vlog. Ciao, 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 ciao.